Nederlandse gemeenten koersen aan op een financieel ravijn. Van 2026 aan wil het Rijk jaarlijks 3 miljard euro bezuinigen op bijdragen aan legere oerheden. Wethouder Jouke Spoelstra van de gemeente Achtkarspelen had grote nood en benam over de financiële slagkracht van de gemeenten in Noord-Nederland. 70% van de inkomsten van de gemeente komen eigenlijk vanuit het Rijk. Maar het Rijk geeft bezuinigd in 3 miljard en dat komt bij gemeenten terecht. Die kwarting die we krijgen is het nog eens zo dat de middelen die beschikbaar komen van gemeenten op een andere manier verdeeld worden. En het leidt er nog eens toe dat Noord-Nederlandse gemeenten in zijn algemeenheid minder geld krijgen dan bijvoorbeeld gemeenten in het westen. Nou, dat vinden we als gemeente Achtkarspelen oneerlijk, daarin verzetten we ons. En dus ik een oproep richting de formerende partijen, zorg naar de positie van Nederlandse gemeenten. Want een gemeente staat op de basis van sportvoorzieningen, van het dorpshuis, van het zwembad, van de zorg. En daar kan je net afbraak op plegen. De vorige week hield die duidelijkheid over van hoe kan het nou zo zijn dat die verdeling in één keer oors uitmaakt. Dat is nog steeds net helemaal duidelijk. Dus ik een doorn in het eigen als Frieske en ik Grenzer gemeenten, want we werken together. Want het zijn juist de gemeenten die sociaal-economisch uit het algemeen iets minder sterk binnen, werd juist verwacht zo dat er meer geld heen gaat. Voorzieningen zijn heel belangrijk in ons dorpen. Het leidt je wat verder, ik al uit qua. Maar als je geeft van de leverheid en van de meerskip in ons Frieske dorpen, dan mag je daar juist extra op investeren. Als we dan zorgen naar Achtkarspelen, hoe ziet de toekomst eruit? Ja, financieel net rooskleurig, heel eerlijk zijn. Dus we binnen financieel zo'n gemeente. In 2024 gaan we nog een plus, in 2024 gaan we nog een plus. Maar we zullen er fijn in voor 2026 komen. En totdat we minder inkomsten krijgen, zitten we dan in één keer 4 miljoen in de min. En in 2022 6 miljoen euro in de min. Wat zal de bevolking hiervan vernemen? Met 2 manieren best op het tekort eventueel opvangen kerst. Dus of via bezuinigen. En dat kan bijvoorbeeld wijzen, dat is keuzes maakt als gemeente. Wie zet er minder geld in de zorg? Wie zet er minder geld in bijvoorbeeld een dorpshuis of minder geld in sport? Alles zei dat willen we net. En dan kan je nog zeggen, wie smieten de inkomsten omhoog? Aan de belastingenkant door de OZB te verhogen. Maar beide kanten vinden we eigenlijk geen keuzes. We vinden dat het Rijk over de bregen komen moet en gemeenten ik reëel betalen moet voor de taken die ze doen. Wat verwacht je al van het nieuwe kabinet? Nou, nee, kabinet en in ieder geval de formeerde partijen op dit moment hier alle in hun verkiezingen het hield over bestaanszekerheid. En het gaat ook over voorzieningen juist in de regio. Dus ik verwacht je dat het nieuwe kabinet of de formeerde partijen hun hutmeidje voor een goed gemeentefonds, waar gemeenten eerlijk betalen worden voor de taken die ze krijgen. Nou, gemeenten gaan heel veel taken op het gebied van het sociaal domein ook krijgen in 2015, maar eigenlijk te meer geld. Dus we verwachten dat er eerlijk naar betalen wordt, zodat we als gemeente uw taak richting de inwoners ik goed waan kennen. Dit zou heel spijtig wijzen als dit net uitkomt. Want mocht het net uitkomen, dan is de keuze ongemeenten en het is een hele kwalijke keuze of te bezuinigen op maatschappelijke voorzieningen, of de zorg, of inkomsten te verhogen. En juist in gebieden in Noord-Nederland, waar het algemeen het sociaal-economisch iets minder sterk is, zodat een hele kwalijke zaak wijzen. Dus ik verwacht dat deze partijen opkomen van de regio en met name van Noord-Nederland.